hoe zorgt dat stadstheater er nou voor dat je en artistiek interessant blijft en interessant als ontmoetingsplaats van mensen? Hoe voorkom je dat je mee wordt gezogen in alle hypes? Hoe blijf je sexy voor je eigen stadsbestuur als stadstheater? Binnen de studie van de vrije tijd, wat voor ontwikkelingen zijn er gaande? Ik denk dat je het in grote lijnen kunt samenvatten onder de noemer. Er is sprake van een verdringingsmarkt in de vrije tijd. Dus er is steeds meer aanbod voor vrije tijdsbesteding. En mensen hebben ook steeds lastiger om te kiezen voor wat ze moeten doen met hun vrije tijd. En daarvoor is de term vrije tijdsomnivoren in het leven geroepen. Wij gedragen, wij Nederlanders bij uitstek, want er is een onderzoek gedaan in Europa naar hoe Europeanen hun vrije tijd besteden. En wij Nederlanders zijn de kampioenen vrije tijdsomnivoren. En dat betekent dat wij eigenlijk dingen het kortst doen om dan weer snel iets anders te gaan. Dus dat betekent dat er gewoon steeds meer aanbod is in die vrije tijd aan belevenissen. En dat betekent dat mensen dus ook zeg maar even steeds vluchtiger in hun gedrag zijn geworden en daardoor steeds meer op zoek zijn naar verdieping. Het is noodzaak geworden, je moet kiezen. Het is net als voor je televisie zit, hè. Je weet dat je 50 zenders op die televisie hebt zitten. Dus het sluimert altijd in je achterhoofd de gedachte, als ik naar die ene zender zit te kijken, mis ik die 49 andere. Dus als dan even de aandacht verslapt van die ene zender, dan schiet je naar die andere zenders toe. Nou, dat is in de echte wereld is dat ook het geval. Dus alle vrije tijdsaanbieders staan voor de taak om onze aandacht vast te houden. Dat stadstheater zit in een spagaat. Dus enerzijds ontstaan er allerlei nieuwe theatervormen. En die zoeken andere plekken op. En het publiek gaat daaraan mee. Hè? En met die nieuwe plekken en nieuwe activiteiten kan de stad zich ook promoten. Dus dat valt ook goed in city marketing en zo. Dat stadstheater heeft eigenlijk een aanbod van, ja, wat alle steden eigenlijk hebben. Hè? Dus die kan zich daar niet in differentiëren. Dus dat stadstheater zal het niet moeten hebben van de hypes. Want daar gaan anderen ermee vandoor. Hè? Die pakken de hypes. Hè? Design Week hier of een ander dingetje daar. Of een festival zus. Het stadstheater zal het moeten hebben van de combinatie van zijn doordachte artistieke programma. Waar een mooie mix in zit van artistieke vernieuwing en populaire vormen. En gemeenschapsvorming. Dus die moet op de een of andere manier ervoor zorgen dat het stadstheater wordt gezien als een soort van de huiskamer van de culturele burgerij van die stad. En als je dat lukt, dan kom je dus voorbij de positie van het theater als leverancier van theater alleen maar. Dan wordt het niet alleen leverancier van theater, maar je wordt ook ontmoetingsplek. Nou, als je die combinatie weet te pakken als stadstheater, volgens mij ga je daar een gouden toekomst tegemoet.